De zonzak is vanwege het hege waterstand van de boezem. Is nou correct een beetje zakken, totdat de wind liggen gaan is. Maar je kunt zien dat er een lege plakje is in de kade. En om te voorkomen dat het ongecontroleerd hoe de kade heen stroomt, de polder weer in, hebben we die zonzakjes de dellijn. Schitterend, jongen, die natuur. Prachtig. Die golven. Ja. Hé? Schitterend, ja. Ja, prachtig. De zee heeft altijd wat en meren en het water heeft altijd wat. Ja, en Het die beweegt zee altijd, die hè? nou opkomt. Het beweegt altijd, hè? Ik denk dat het nou rond min 10 staat. En hoeveel heger dan normaal is dat? Normaal staat het op 93 min. Dus het is 80 centimeter hoger. We zijn nu bezig om in de haven dus alle schepen te checken. En eventueel een aantal schepen gaan naar het drijvende stijger toe. En dat is natuurlijk wel ideaal. En dan maar hopen dat het goed gaat. De waterstand op de Noordzee is op dit moment zo hoog dat het meer niet kan spuien. Dus het gaat boven de stijgers uitkomen. En dat betekent gewoon dat ik geen stootwielen meer kan gebruiken. Die komen dan droog te hangen. En er zitten daar ook nog sluisbeugels. Die komen dan boven het stijger. En dan blijf ik hangen. En dat moet ik niet hebben.